dan verplaatsen we A naar B. Oké. Ja, Dat klinkt als een hele heldere taakverdeling. Ja, dan moeten we zo. Duidelijk zijn En dan zit ik nog in een derde, weer huurt allemaal bij elkaar. nou, weer wel bij elkaar. Ja? Boven dat zijn de mensen van de Stijn. Oké. En achter zijn de mensen van de tuin. Die zijn altijd aan het liggen daar. Goed, ja. Dat is joh. echt een projectje. Ja, maar ja. En heers van de spies. Dat is van de spies. Ja. Dus- we zijn ook één taak, spies. Spies maken. Is dat duidelijk of niet? Wie gaat hier wonen? Weer twee. Oké. Ja. En wat dacht je van, wie gewoon een beetje handlangeren, zoals dat... Nou ja, dat is wel de bedoeling, ja. Ik kan net doen. Ja, ja. Hij zit nog niet in de rug. Nee, Best wel normaal ook van het zand. nee, normaal nog niet van het zand, nee. Nee. Dus het is wel lekker om dit zomer en zo op te doen. Ja. Ja. Hij is normaal ook niet van de spies, oh nee. Waar is hij normaal van dan? Hij is normaal van de begeleiding van verstandelijk beperkte mensen. Oké. Ja. En dit? Ik zit in onderwijs. Oké. Ja. Ja. En stijgt voor de klas? Ja. Iets mbo in Eindhoven. Horeca. Dus we hebben een restaurant, keuken, dus we ontvangen gasten. Ja. Leuk. Echt, dus echt, we hebben hotelkamers. Ja, super. En wie ging dat in, wie had het? In de coronatijd? Nou ja, toen hebben we wel de leerlingen naar school laten komen voor de praktijk. Want ze kosten natuurlijk ook geen stage lopen. En dan hebben ze praktijk gedaan. Alles opgedekt, cocktails gemaakt, lekker wijntje, proeven, weer drinken. En dan voor de koks samen serveren, zitten, toch een beetje ja, het hele zeg maar scala doorlopen. En anders komen ze 2 dagen achter. Hè. Ja. Maar Dus die hebben elke week heerlijk gegeten. ondanks alles. Wat een straf. Nee, maar ik kan me wel voorstellen dat dat enorm demotiverend is als ze een Absoluut. studie thuis Ja. en er zien geen stageplekken. Er zijn geen stageplekken en er zijn geen Dat gasten. rijden. Ja. En er zijn geen gasten. Ja. Ja. Maar ja, ze vonden het toch fijn om naar school te komen, überhaupt. Dat ze even toe Dat ze wegkosten. Ja. En dat ze hun vrienden van school koesten. Ja. zo. Kijk, en dan hadden we wel kleine groepen, halve groepen. Hè. Maar dan nog, de kinderen vonden het verschrikkelijk toe. Ja. En ik ben Bas trouwens. Ja, dat kennen we. Wat ken ik? En wist ik geen? Ik ben Ralf. Ralf. Ja. En En Karen. Karen. Ja. Ralf, ik huur net van Karen, dat is als ze niet met een spies maken is, Ja. dat ze met verstandelijk beperkte werks. Klopt, ja. Is dat dagbesteding? Nee, of- dat is woonopvang. Dus een woonvorm in Geleen, ja. Oké, en dan ben ik dan de manager. Nou, nee, niet manager. Ik doe misschien al zorg, maar ik ben geen manager. Nou, coördinator. Nee, gewoon... Wie heet dat? Ja? nee, begeleidersfunctie zeg maar. Begeleider, Dus, oké. Ja. Ja, en dan hangen die de hele dag aan dicht. Nou, kijk, normaal gesproken hebben we daar gewoon niet naar dagbesteding of werken bij sociale werkplaats. Ja. Dus we hebben daarvoor te doen uiteraard. En vandaag zo is best met alle dingen bezig, administratie, noem maar op. Zoals begeleiden van de cliënten komen die van de hoes, dus en best met alle zaken bezig. Ja, en dan wordt er gekookt, dan wordt er gegeten. Gekookt hoeven we zelf niet te koken. Nee? Nee, dat is waar helemaal joh. Waar je eerder een kok in dienst, maar dat hebben we er meer. En nu hebben we rechtstreeks de maaltijden van het bedrijf. Mocht je de naam nemen uiteraard. Lever niet. Ja, dus die krijgen kantje klaar aangeleverd in de steamer en dat wordt dan warm gemaakt. Ja. Smaakt ook prima, dus dat is Oké. wel goed. Dus, Maar dat is oh, hartstikke idee. hartstikke idee. Maar dat Maar is... goed, het koken is zelf Koken even... is toch een sociaal dingetje ook wel? eh, Was dat niet enorm leuk om dat dan samen te doen? Het koken? Ja? Ja, op zich prima joh. Ik bedoel, ook, qua vaardigheden aan, ja, bij cliënten uiteraard. Ja. Maar dat, nee, dat gaat niet meer, daar heb ik geen tijd voor. Ook. Dat is, tenminste Oké. weer, bedoel, qua personeelbezetting is dat niet haalbaar. Oké. Hey, ik vroeg net aan Karin, van Ja. wie ging dat met de studenten in de coronatijd? Ja, Maar, ja. toen bij jou de dagbesteding wegviel door corona, Ja. gingen ze niet tegen de moren de moer? Hey, dat is een goede vraag, ja, inderdaad. Ja.
Kijk, cliënten, ja, met name dat doe ik op weer hebben, dat is toch op een gegeven moment, die hebben een structuur nodig. En het handigste, het fijnste is toch als die nou dagbesteding gaan overdag, dus die worden overdag Ja, want dat is ook regelmaat, hè? Precies, Ja. precies, ja, dus die worden op een gegeven moment gewoon de ganse op een locatie en dat gaat nog wel eens gaat verhevel en gaat strijd onderling. Maar goed, uiteindelijk kregen ze die vaste structuur ook wel weer. Maar ja, prettiger is als ze zeg maar 's morgens opstaan en vervolgens naar de dagbesteding gaan, dus dat is toch wel prettiger. Maar kunnen ze dan die cliënten uitleggen wat corona is? Ja, wel, die van ons toch wel, ja. Ja? Ja. Kijk, ja, de cliënten van dusdanig niveau dat die toch wel duidelijk weten van, kunnen ze uitleggen van dat is er aan de hand, jongens, het gaat even niet. Maar het was niet dusdanig dat ze zo uit doen worden dat bijvoorbeeld medicatie verhuurd moet Nee, worden, nee, gelukkig nee. En- Dus met oostkwaliteit moesten we de cliënten weer een beetje in het gereel halen. Ja. Maar, Ja, maar dat ging, op zich ging dat wel prima, maar dat merk je toch op een gegeven moment, die periode duurt te lang. Hè. Kijk, als het nu eerder wordt voor een aantal weken en weer een maandje en op een gegeven moment zoals we spreken een gans jaar te hoesten. Dus, en hebben ze niet allerhande leuke activiteiten, extra activiteiten moeten verzinnen om ze een beetje te entertainen? Het fijne wordt, dagbesteding waren dicht hè. Dus personeel van dagbesteding, die komen dan naar de woonvorm, die komen door hun uren draaien met cliënten. Oh, wat leuk! Ja, dus dat wordt perfect. En wat komen ze dan zoal doen? Schilderen, knutselen? Precies, joh. Diverse creatieve activiteiten, kookactiviteiten. Oh, toch? Ja, daar werden wij ook gebakken en noem maar op allemaal. Dus die activiteiten was normaal binnen een dagcentrum thuis. Hè. Dat doen ze dan inderdaad op de locatie zelf. Ja. En wat wordt er dan, wat waren de favoriete baksels? Bijvoorbeeld? Of gerechtjes? Ja, uiteraard vlaaien bakken, keekjes bakken, dat soort zaken. Hè. Dat ging perfect. Ja. Dat wordt, ja. Oh god, dan, Ja. Of een maaltijd bereiden, hè. Was s'avonds eventueel, hè. In plaats van. Dus we werden een maaltijd bereid. weet je wat ik dan direct denk? Ja. Had ik toch nou maar met een camera bij kunnen zien? Want volgens mij was dat superleuke televisie geweest. Ja, goed, ik heb ze al niet al eens. Hé, maar Ralf en Karen, waar begint gij nog aan? Wieso nog? Een hoes bouwen, in maar plaats van niet gewoon een hoes kopen. Zo, nee, maar ja. Ik heb altijd de wens gehad om een keer te bouwen. Dat heb ik al 10 jaar en ik heb ook lange tijd gekeken voor bouwgrond. Uiteindelijk is dat gelukt, heb een slek. En ja, van de een komt een ander. Dus mijn wens is in vervulling gegaan. Kijk. En was die wens net zo Ja, zeker. vurig bij dit? Ja, zeker. En kijk, de vorige keer hebben we 25 jaar geleden, of 26 jaar geleden, hebben we ook zelf geboet. De pap van de aannemer, de Noeboet, die heeft toen net eens geboet. En ja, maar wat gezegd, we willen dat nog wel een zoon. Maar het wordt nou ook helemaal zoals je het hier wilt hebben. Of heb je ben je het ontwerp concessies moeten doen? Nee, natuurlijk. Ik heb een bepaalde ontwerpen. Die wil ze een sloopkamer onder, die wil ze in de badkamer wil ze beneden, dat soort dingen. Daar heeft ze rekening met. Ja. Kijk, als je dadelijk woont, dan hebben ze misschien iets van, ik had toch maar anders gedaan. Hè. Ik gewoon in een grote garage voor mijn Maserati in te zetten. Dat is er niet meer. Dat is er niet meer. Nee, als ze dit stuiten dan wordt Dan moet er ja, maar had ze een Maserati? Oh. Maar ben je een auto-liefhebber? Ja, ik ben Oké. Maar goed, dat wordt een van de punten onder andere. Ik wil in een grote garage als je de auto binnen kan zetten. Dus dat lijkt wel, ja. En dat heb ik nog gedaan. Hè. Een meter erbij, dus dat is perfect. Kijk. Ja. Dingen die niet doorzien gegaan? Die citeert, nee? Volgens mij heb je wel een fijn uitzicht naar achter, of nee? Ja, dat wordt ook te doen, is de bedoeling. Even komen kijken, toch? Achter de keuken en de vlubber. Oh, dan kan ze met de auto komen? Nou, nee, dat is niet de bedoeling. Hè. Nee? Je kent ze wel achterom eventueel, maar dat is niet de bedoeling. Hè. Maar je kent ze gewoon, hier heb ik een fietspeertje, dus dat gaat perfect. Ja. Ja, TV11. Ja. Hé, maar is een van u van de slek? Nee. Nee? Nee, we moeten helaas allebei zeggen dat we van pij zijn. Oh. Dus dit wordt wel, ja, dit wordt wel een dingetje, ja. Dat is slecht Maar komen. ik zie het bezig met de inburgeringscursus. Ja. En hoe verloopt dat? Nou, dat verloopt eigenlijk goed, want Ja? de mensen die hier wonen, die zijn allemaal hartstikke vriendelijk. Oh, toch? Ja, nee, echt. Daar kunnen we niks van zeggen. Dus ik denk dat we op een heel fijne straat komen.
Met die heel fijne lui. Ja. Ja. Ja, echt. Oké. Ja. Maar er was in Pij was niks te krijgen. Nee, gewoon niks Nee. te Nee, maar de prijzen van de huis zijn sowieso absurd. Ja. Ja, goed, ik hoef niet per se in Pij te wonen. Kijk, ik wil de gemeente echt wonen. Of dat nu in Pij is, of Slijk, of Hingen, of Sint-Joost, dat maakt me niet zo uit. Ik bedoel, dat ik maar een beetje in deze regio echt woon, dat is gelukkig. Ja. En ja, ik wil landelijk wonen, hè, en dat woon ik hier. Richting door. Ja. Allee. Ja. Half, jongens. Fijn weekend, hè, mannen? Ja. Tot maandag, hè? Dat begint al op tijd, het weekend vanochtend. Ja, ja. Ja, die, We hebben wel al een hele week erop zitten, hè? Kijk. Dus dit is 6,5 Dit dagen. is We extra. hebben weer in de week ook van alle.